carnaval pakt Toontje zich bijeen. Hij rijdt dan met een optocht met dat geit wie in het trein. Ja, iedereen kent onze Toon, het is een zwang figuur. Met carnaval houdt hij zijn instrument weer uit de schuur. Daar is Toon met de saxofoon. Als Toon begint te spelen, laten we ons weer gaan schoon. We springen op en neer en we dansen in het rond. Met de hannekes in de lucht, stampen weer dan op de grond. Het jaar daarna wordt Toontje ook weer met een optocht om. Hij ging toen weer zien schuren en zocht naar de saxofoon. Hoe is dat ding gebleven of wat heeft hij Toon een pech? Hij kocht zich maar een nieuwe trui, de saxofoon was weg. Daar is Toon met de sousaphone. Als Toon begint te spelen, laten we ons weer gaan schoon. We springen om en neer en we dansen in het rond. Met de hannekes in de lucht, stampen weer dan op de grond. Dit jaar na de carnaval houdt Toon weer geen geluk. De sousaphone was hem te zwaar, hij kreeg pijn aan de rug. En van het blozen houden